Het is zondag 28 april. Welkom bij Rijnmond Nieuws. Oorzaak grote brand in Strijen nog niet bekend. Oud-Beierland viert alvast Koninginnedag. En het dubbelleven van burgemeester Heikoop. En niet onbelangrijk de komende dagen, het weer. Vannacht neemt de bewolking toe en later valt er wat regen. De temperatuur daalt naar 4 graden. Morgen begint de dag met veel bewolking en wat regen die al vrij snel wegtrekt. In de middag breekt van tijd tot tijd de zon door. Bij een matig tot krachtige wind uit het westen wordt het 12 graden. Dinsdag, de dag van de inhuldiging, blijft het overal droog. Er zijn flinke zonnige perioden bij een matige wind uit het noorden tot noordwesten. Met 12 tot 13 graden is het een koele dag te noemen. De grote brand zaterdagmiddag in Strijen is ontstaan in een loods vol huisvuil. De rook die bij de brand bij Milieuservice Hoeksewaard vrijkwam was tot in de wijde omgeving te zien. Uit luchtmetingen bleek dat er een kleine hoeveelheid asbest op het bedrijfsterrein is aangetroffen. In de verdere omgeving en in een nabijgelegen woonwijk zijn geen gevaarlijke stoffen aangetroffen. De brand in de loods aan de Christian Huygensstraat brak aan het begin van de middag uit. Burgemeester Aart-Jan Moerkerke van Strijen woont vlak achter de loods en was een van de eerste die de brand in de loods opmerkte. Ik zag de rookwolken, heb daarna 112 gebeld en daar kreeg ik de melding dat de brandweer al onderweg was. Dus dat was mijn eerste informatie en daarna uiteraard via brandweer en politie op de hoogte gesteld. Ja, u zat er dus als burgemeester letterlijk met uw neus bovenop en vrijwel vanaf het begin? Dat klopt, vanaf het begin heb ik het inderdaad kunnen zien, ja. De brandweer in de Hoeksewaard werd bij het blussen geholpen door collega's uit Dordrecht en de gemeente Albrandswaard. Bewoners van een nabijgelegen woonwijk hoefden hun huis niet uit, maar de politie adviseerde hen wel om uit de rook te blijven. Er staat huisafval in brand, wat in die loods ligt. Nogmaals, die brand is wel onder controle, maar om dat vuur helemaal gedoofd te krijgen, ja, daar zijn ze nog wel eventjes mee bezig. Het is moeilijk om dat tot stoppen te brengen. Er is ook een flinke rookontwikkeling geweest gedurende de middag. Het rookt nog steeds. Die komt ook nog met vlagen, dan is hij wat sterker, dan weer wat minder sterk. De brandweer is continu in de omgeving aan het meten en ook daar polshoogte aan het nemen. Ook bij mensen aan de deur om te vragen of zij veel last ondervinden van die rook. Nou, uit die metingen zijn geen gevaarlijke concentraties naar voren gekomen. Wat betekent zoiets als dit nou voor Strijen? Nou, dit is voor de gemeente Strijen best wel gevoelig. We hebben natuurlijk de ramp bij Moerdijk in het achterhoofd. Heel veel mensen zijn nog steeds bezorgd op het moment dat ze rookontwikkeling zien van wat gebeurt er, hoe zit het met gevaarlijke stoffen. Dus vanuit het oogpunt vind ik het wel heel erg belangrijk om nu toch te kunnen geruststellen. Er is wel een lichte asbestverontreiniging, maar die is echt op het industrieterrein zelf en die is ook heel erg licht. Na zo'n anderhalf uur was het vuur onder controle. Wat de oorzaak van de brand is geweest, wordt nog onderzocht. En het was vanmiddag goed toeven in de Kuip. Het zonnetje scheen natuurlijk en Feyenoord won met gemak van Heracles Almelo. Het werd 6-0. Bij het Feyenoordstadion sportverslaggever Sinclair Bisschop. Sinclair, die glimlach, die gaat er voor morgenmiddag niet meer af, denk ik. Bij de Feyenoord-fans zeker niet, want 6-0 komt niet al te vaak voor. Het is de grootste uitslag die Feyenoord dit seizoen neerzet. En een dik verdiende zegen van Feyenoord. Moet wel worden gezegd dat Heracles in de eerste helft wel met 10 man verder moest na een rode kaart voor doelman Pasveer. Maar Feyenoord speelde eigenlijk briljant, ook al voor die rode kaart, met een prima doelpunt van John Goossens. Een vrije trap die hij in de kruising schoot. Pelle pakte natuurlijk weer zijn doelpuntjes mee, maakte doelpunt 25 en 26. Nou, Goossens wist 2 doelpunten te maken en verder pakte ook Schaken. En Immers pikte ook nog een doelpuntje mee. Kortom, een wervelshow van Feyenoord hier vanmiddag in de Kuip. Nu zijn alle pijlen gericht op de tweede plaats, maar dan moet PSV in de laatste 2 wedstrijden nog wel punten verspelen. Ja, in theorie zou Feyenoord zelfs ook nog kampioen kunnen worden. Maar dan moet Ajax 2 keer verliezen. Nou, daar gelooft eigenlijk niemand meer in. Nee, Feyenoord richt zich inderdaad echt op die tweede plaats. Ja, de allerlaatste wedstrijddag is het Twente tegen PSV. Ja, en daar hoopt Feyenoord stiekem dat PSV punten laat liggen. Maar Feyenoord moet zelf dan nog de resterende 2 duels in ieder geval ook weten te winnen. Volgende week nog wel een lastig obstakel. Dan moet Feyenoord uit naar Den Haag, naar ADO Den Haag. Nou, Den Haag draait weliswaar niet zo goed. Maar Den Haag uit is voor Feyenoord eigenlijk traditioneel altijd wel lastig. Kortom, Feyenoord is nog in de race om de tweede plaats, maar moet dan zelf wel 2 keer winnen. En dan moet PSV nog wel ergens minimaal een puntje laten liggen. Dankjewel voor je bijdrage, Sinclair Bisschop. Omdat 30 april dit jaar samenvalt met de troonswisseling, is de viering van Koninginnedag door een aantal Oranjeverenigingen naar een andere datum verzet. Oranjeverenigingen vreesden namelijk dat dinsdag de meeste mensen wel voor de tv zullen zitten. Oud-Beierland was een van de gemeenten waar de viering van Koninginnedag naar voren werd gehaald.
Koningin de Dag in Oud-Beijerland is altijd een feest. En dat is vandaag een extra feest. Zeker met de troonswisseling aanstaande dinsdag. Met elkaar vandaag en volgende week groot feest. Nou ja, de vraag die natuurlijk voor de hand ligt. Het is nog helemaal geen Koninginnedag, dus wat doen we hier vandaag? Nou, het is dus zo dat de Oranjevereniging van Oud-Beijerland die organiseert altijd twee feestdagen. Dus altijd 5 mei. En altijd Koninginnedag. Op de jaren dat, dus dat 5 mei op zondag valt, dan vieren wij altijd al feest op 27 april. Dus voor de hand liggend was het al dat we zoiets zouden doen. Alleen we hadden dit jaar eigenlijk besloten om het maar 1 dag te doen. En waren we net met alles klaar. En toen kwam dus de bekendmaking van het aftreden van koningin Beatrix. Wat heeft u een leuk hoedje op? Ja, die heb ik speciaal vorig jaar gekocht omdat ik op Koninginnedag jarig ben. Maar u bent een van de weinige mensen hier in het oranje, dat valt toch een beetje tegen? Ja, en dat is eigenlijk het enige oranje wat ik op heb inderdaad. En qua versiering vind ik het ook wel tegenvallen inderdaad. Maar de sfeer is er niet minder om? Ja, absoluut. En het weer werkt gelukkig ook mee. Ik vertrek morgen met vakantie, dus ik ben blij dat ik vandaag nog een stukje Koninginnedag mee kan genieten. Waar is jullie oranje outfit? Thuis, in de kast. Maar hij moet vandaag aan? Nee, dinsdag. Vond ik nou niet een beetje nep vandaag? Want het is natuurlijk geen Koninginnedag. Het is toch gezellig? Dat is het belangrijkste, toch? Koninginnedag of niet, in Oud-Beijerland altijd feest. Altijd feest. Altijd gezellig. Die onthouden we. Jan Heikoop houdt er een dubbel leven op na. Hij is niet alleen burgemeester van Hendrik Ido Ambacht, maar ook de trotse eigenaar van 54 lammetjes. Afgelopen zaterdag mochten we op kraamvisite. Dit is Jan Heikoop zoals iedereen hem kent. Een keurige CDA'er, 60 jaar oud en al op verschillende plekken in onze regio burgemeester geweest. Nu dus in Hendrik Ido Ambacht. Maar in het weekend blijkt hij er lustig op los te boeren. Pardon? Jazeker. Je hebt allemaal je roots en ik heb gewoon toch veel liefde voor vee en met name voor schapen. Ik vind het leuk om elk jaar weer veel lammeren te fokken. Ze maken wel een hoop herrie. Wat zeg je? Ze maken wel een hoop herrie. Ja, zeker. Ja. En zeker als er gasten zijn, dan laten ze zich horen. Dat klopt. Volgens mij is dit nog harder werken dan uw baan als burgemeester, of niet? Het ene werk ontspannend voor het andere. Hè? Nee, maar het is gewoon heel plezierig om ook fysiek wat in de weer te zijn. Zeker in de periode dat die schapen aflammeren. En dan ga ik graag een uurtje eerder voor uit bed om die schapen te verzorgen. Maar dan heeft u door de week al dat gemekker in de gemeenteraad en dan hier het gemekker nog eens thuis. Ja. Het is de vraag wat het meest storend is. Hè? Ik heb er ongeveer 54 op het ogenblik. Hier de helft en op een andere plaats ook nog een. Ja. Die kunt u vast niet allemaal houden. Nee, dat klopt. Ik hou ongeveer een kwart van de lammeren hou ik aan. En de rest die worden verkocht. Die gaan in de swarma. Nou, niet in de swarma, want ze gaan wel als schapenvlees. Maar dat is de natuur. Ja, prachtige lamsbout. Om het toch maar over iets leukers te hebben. Bij de kinderen van Hendrik Ido Ambacht kan de burgemeester niks meer verkeerd doen. Hij organiseerde een heuse tekenwedstrijd. En de winnaars daarvan, die kregen gisteren een prijs. En dat was natuurlijk lammetjes knuffelen. Het moet een nieuwe attractie in de Rotterdamse haven worden, de hot tub. Lekker varen in een heet bad. Vanaf vandaag kan dat. De nieuwe attractie is gekoppeld aan een nieuwe bestemming voor het lichtschip achter het Maritiem Museum in Rotterdam. Restaurant Tinto, vanmiddag was de opening. Hartje Rotterdam. Klinkt wat afgezaagd, maar het is meer dan eten alleen. Tijdens de voorbereiding afgelopen winter kwam er ineens een badkuip met gloeiend heet water voorbij varen. Met een van de badgasten aan het roer. Hartje winter, ijskoud was het. Het was volgens mij wel min 10. En wij zaten echt, wat is dit joh, fantastisch. Kwamen ze voorbij varen, zwaaien en leuk dat ze het hadden. En wat is dit joh. En zo is het tot samenwerking gekomen met Frank de Bruin, verzinner en maker van de Hot Tuck. Ja, ik lig zelf hier in de buurt met een schip in de Leuvenhaven. En ik dacht van, ik wil wel een hot tub hebben. Op het schip heb je niet zoveel plek. Toen dacht ik van bedenk een drijvende, dus daar ben ik mee aan de slag gegaan. En ik dacht, als die kan drijven, dan is het ook wel leuk als die kan varen. En zodoende is die ontstaan eigenlijk. En hout gestookt? Ja, hout gestookt. Ja, ik ben dol op hout. Ik heb zelf ook allemaal houtkachels thuis.
Dubbel feest dus in Rotterdam, de Hot Tuck en het nieuwe restaurant. Geopend in één dag door onze Rotterdamse trots, de Kik. 2, 3. Simone, Simone. Ja, Simone ziet het lekker met de bedenken in de Hot Tuck, denk ik. Dat was het weer voor vandaag. Meer nieuws vindt u op onze site rijnmond.nl. Ik wens u nog een prettige dag verder.